En dan sta je dan, zomaar op een mooie zaterdag, sta je op het prachtige vliegveld in Drachten. En hier heb ik afgesproken met Johan Tilstra. Ja. Wat leuk dat je ons hebt uitgenodigd om hier aanwezig te mogen zijn met jouw nieuwe model of zo. Ja, relatief nieuw, klopt inderdaad. Deze heb ik nog niet zo lang. Dus, ja, het was ik gaaf om mee te vliegen. Dus ik dacht vandaag nodig gaan ze eens even uit om mee te gaan vliegen. Wauw, en dit is hem dan? Ja, dit is hem. Een van de nieuwste AWA's in mijn vloot van modelvliegtuigen, klopt. Hoe lang doe je dit al? Sinds 2006 zo'n beetje, ja. Maar dit is hem dus, hier gaan wij dus mee vliegen? Nou nee, ik heb het een beetje ingeluisterd. We gaan vandaag niet met dit vliegtuig vliegen. Oké, nou, maar waar gaan we dan wel mee vliegen? Met een ander vliegtuig. Je lacht heel erg, maar ik vind het helemaal niks. Maar ja, waar gaan we heen dan? Wil je zien waar we in gaan vliegen straks? Ja? Ja, kom maar mee. Dat is hem. En dat is vertrouwd? Meestal wel. Help. Maar we moesten eerst nog voorbereiden en zo. Ja. Nou, de voorbereiding gaat beginnen. Je hebt een hele kaart meegenomen. Ja, we zijn op dit moment daar. We zijn in Drachten. Ja. Nou, ik zou het erg leuk vinden als wij natuurlijk de studio even zouden kunnen laten zien uit de lucht. Hop, zo. Nou, zo. Mooi. Nou, dan kunnen we vliegen, dacht ik, want de voorbereiding is er klaar. Nou, niet helemaal waar. Navigatie is een van de dingen die je moet voorbereiden. Oh, oké. Je hebt ook nog zaken zoals meteorologie, dus het weer. Het weer. Uiteindelijk vaststellen wat voor weer het is. Nou, de voorbereidingen zijn klaar. We weten de route. We weten wat wel kan en wat niet kan. We weten dat het weer goed is. Ja, precies. Beperkingen in eventueel luchtruim die zijn er op dit moment niet. Nee. Dus tenzij anders aangekondigd door operators. Met andere woorden, de lucht in. Ja, in principe staat theoretisch ons niks in de weg om de lucht in te gaan. Je zegt theoretisch. Dat betekent dat we nog iets moeten doen, schijnbaar. Ja, het is een hele weg tot uiteindelijk take-off. We moeten het toestel inspecteren. Het is een beetje een checklist die in het hoofd zit. En wat we doen, nou goed, we gaan het samen doen. Dan heb je ook vertrouwen in straks als we weggaan. Lijkt me handig. Precies. Ja. Geen idee, moet ik wat open doen? Moet ik zoveel verstand van techniek heb ik. En het is een 4-cilinder, 1600 cc zo'n beetje. En, dus een relatief kleine motor. Maar je moet ook niet zo heel veel gewicht aan boord hebben. Want inclusief passagiers, brandstoffen, etc. toestel, alles mag niet boven 450 kilo uitkomen. Dit is 450 kilo. Met ons erin, brandstof erin, motor, alles. Met ons er ook in. Ja, precies. En daarmee het ook ja, dat klasse. Blijft techniek, hè? Ja. Dit interesseert jou, hè? Dit is echt ja, dat is hartstikke leuk. Ja, ik geniet er echt van. Iedere keer weer vlinders in de buik. Dus, ja. Nou, laten we die vlinders opzoeken. Wat gaan we nu doen? Ik zal even instrueren hoe je kunt instappen. Want je ziet het dat het redelijk cozy is. En van daaruit dan gaat het vanzelf wel verder. En dan de lucht in. Nou, we hopen dat past dan met mij. Maar goed, we gaan kijken. Ja. Oké, vertel maar, hoe doe je dat? Nou, we gaan naar die kant. De gezagsvoerder, officieel, de pilot equipment. Dus ja? Ik zei de gek. Zit altijd aan de linkerzijde. Ja? En aan de rechterzijde zit de passagier. Nou, daar mag ik dan zitten. Nou, ik hou mijn hart vast. Echt. Je been hier. Oh, wee als je lacht, Willem. Zal ik je microfoon even? Nee, dan doe ik even live verslag uit van het instappen van Hans. Ja, nee, eigenlijk eerst met je achterste erop. Ja, want dan heb je steun. Ja? Zo, steun. Kijk. En dan kun je deze eromheen doen. Ja? Eromheen? Ja, hier zo om de stick heen. Hoe durf je dit ook te doen? Maar ja, ik zit. Ja. Nou, en dat is een beetje de procedure. Een koptelefoon is niet nodig? Of, Ja, koptelefoon straks wel inderdaad. Ja, je ziet ook trouwens een liggen van de vorige vlieger. En die zet je op. En omdat je redelijk veel omgevingslawaai hebt van de propeller en het windgeruis, communiceer je ook dus via een headset. Ja. Ik zal me even melden officieel aan de havenmeester hier op het vliegveld. Zodat we dan vertellen wie we zijn en wat we van plan zijn te doen. Dus, nou, let op. Drachten Radio, Papa Hotel, voor Mike 6. Voor Mike 6, go ahead. Papa Mike 6, Microlight, POB2, local 44. Roger. Runway use is 26, right hand. Runway 26, Papa Mike 6. Als je graag op de film wil, Jan, dan moet je roepen hoor, dan kan dat ook wel. Ah, dan heb ik het hoofd niet voor, jongen. En dit wordt nu ook opgenomen voor de radio, dus als je wat kwijt wil aan de familie thuis, dan moet je het nu zeggen. Ik ben blij dat ik geen weg ben, man. Ook dat is genoteerd. Ben je er klaar voor?
Kom erop. Wel. Ik bestuur het vliegtuig nu met mijn tenen. Om hem zeg maar mooi in de lengterichting van de startbaan te houden. We versnellen door naar zo'n beetje 40, 50 knopen zo'n beetje. En we laten hem zelf uitklimmen. Zodat we een veilige snelheid aanhouden. En dit is een beetje turbulent vanwege de bomen naast je. En straks komen we wat in rustige vaarwateren. Klein stukje rechtdoor vliegen nog en dan maken we een bocht naar rechts, naar jou rechts. Hey. Super te gek! Ik denk dat dit een van de bijzonderste plekken is waar je een interview hebt gehad, of niet? Ja, dit is, weet ik wel zeker. Oké, dus dan ben ik een recordhouder. Ja, dan wil je. Ja, straf. Ja. Maar je ging naar Duitsland toe, je hebt daar je vliegbuffet gehaald en dan mag je dan ook mee vliegen in Nederland. Nou ja, het is een beetje krom, maar ik mag officieel met dat buffet vliegen. Overal waar Europese landen dat toestemmen, of wat mee instemmen. En op een Duits geregistreerd toestel. Dus ik heb hier apart, want dit is een Nederlands geregistreerd toestel, hè, PH, Papa Hotel, in de kenteken verklikt dat een beetje. En daarvoor heb ik dus een apart brevet moeten halen. Dus eigenlijk, ik heb eigenlijk 2 brevetten. En ja, hieronder hebben we dus Zwaagwestein inderdaad, hier naast je. Hè? Dat is de Westerrijn. Ik ga kijken of we de Westerrijn de studio erop kunnen krijgen. Nou, ja. Dat is even zoeken. Ja, precies. Dat valt soms nog niet mee. En Willem woont hier, dus dat is ook een stuk gemakkelijker. Dus die weet ook precies waar hij moet zoeken dan. Ja, precies. Ja, ja. Moet je. En dan lijkt het toch maar weer heel klein, hè? Ja. Wat is de wereld dan weer klein. Maar wat vindt je vriendin hier nou van? Of een vrouw? Ja, wat is het? Ja, officieel een vriendin, maar ik beschouw haar als vrouw. Ja? Oh. Ja, wanneer gaat het gebeuren? Pas op wat je zegt, hè? Geen commentaar. Dus, wat is jouw eerste aanraking met vliegen geweest? Want modelvliegtuig, oké. Ja, maar daar moet je eerst toch ook een beetje... Daar moet je interesse voor hebben, uiteindelijk. Ja, dat van kinds af aan al. Ik heb toen ook wel eens modelvliegtuigen in elkaar gezet. En dat waren dan vrije vluchttoestellen die je dan in een bepaalde stand kon zetten en dan kon wegwerpen. Ja. En ook wel van papier en karton vliegtuigen geprobeerd te maken, boeken erbij. En ik denk dat heel veel mensen mij zouden klassificeren als toch wel wat nerderig joch die een tomeloze interesse en motivatie had om alles uit te zoeken wat maar werkt en een bepaalde functie heeft. Maar je houdt wel van nieuwe technieken, hè? Ja, jij bent wel een man van die... Ja, dat ook. Maar ik wil ook, en dat geldt voor alles en dat is soms wel wat vermoeiend, maar ik wil gewoon weten hoe dingen werken en dat is ontzettend leerzaam. En uiteindelijk heb ik vanuit die onuitputtelijke nieuwsgierigheid vaardigheden gecreëerd, waarmee ik dus nu een eigen bedrijf heb. Ja. En dit is een centrale as, volgen die even. De centrale as, ik zal het extra in beeld brengen. Ja, precies. Hier is live vanuit de cockpit op 2500 voet ten noord van Burgermeer, Veracrotja en Carte Blanche. Open. Roger, hè? Oh ja, Roger. Roger. Vast even contact zoeken met Drachten. Drachten Radio, Papa Hotel, 4 Mike 6. 4 Mike 6, go ahead. Papa Mike 6, Mach Light, POB2, returning from local VFR flight, overhead, the line at 1000 feet, inbound for landing. Roger. Runway still in use, 26 right hand. Runway 26 right hand, Papa Mike 6. Dat klinkt een beetje cryptisch, maar we hebben nou inderdaad bevestigd over en weer dat we weten welke startbaan in gebruik is, zodat niet de ene en de andere start en land tegen elkaar in met de wind mee en dat er allemaal andere chaos plaatsvindt. Dus dat is gewoon... Voordat je het weet ben je het alweer voorbij. Precies, gaan allemaal zo staan. We kijken, want er is een... Heb je ook nog andere dingen die je doet? Ja, modelvliegen. En af en toe is motorrijden, maar dat minder. Want ja, het zijn allemaal mooi weeropjes, dus dat heb ik wat verkeerd gekozen. Dus als het mooi weer is, dan word ik helemaal gek. Ja. Dus turning base 26 right hand. Land? Nee, 200, ik weet niet, 210 keer. Dus, ze zijn allemaal goed gegaan, hè? Ja, ik zie het nog wel. Ja, dus dat is statistisch gezien. Ja. Ja. Een beetje gas erbij. Zo. Het laatste stukje van de landing is recht zetten. Het einde van de baan kijken. Langzaam laten komen.
Nou, dan heeft de Aron weer terug. Prachtige, soepele landing. En dan doen we de flaps in. Ik heb een smile van hier tot Tokio. We hebben net onze vlucht gehad. Ja. Ik heb van alles gezien. Ik heb de Westree gezien. Ik heb de prachtige meren gezien. Ik heb, wat hebben we nog meer gezien? Dokkum hebben we gezien. Dokkum, Hantum natuurlijk, even thuis geweest, gezwaaid. Van alles. De Burgermeer, de Leien en de rest van het mooie Friese landschap in de vette Groningen. Deze smile haal je niet meer van mijn gezicht hoor. Wat een hobby heb je weer uitgezocht. Die blijft meestal wel een week plakken. Echt, zo. Zo. Ja, ik heb 1 keer een klant gehad, ook meegaat. En die heeft dus een keer een vergelijking geschetst van 1 uur vliegen staat gelijk aan 1 week vakantie. Nou, mooi. Ja. Ik geef jou de hand. Ja. Ik wil je vriendelijk danken om een kijkje te nemen in jouw hobby. Ja, dankjewel. Heb je nou thuis ook zulke hobby's? We willen dat graag weten. Stuur ons alsjeblieft een mailtje en wie weet komen wij met een hele cameraploeg ook langs om jouw hobby te filmen. Jan, nogmaals bedankt. Ja. Het was een prachtig modelvliegtuigje. Ja, precies. 1 op 1. 1 op 1. Ja, en wij zeggen tot de volgende keer bij Zomerradio, want dat komt vast wel weer. Zeker, dat doen we. Goed zo. Op naar huis jongens. Kun je me nog vliegend afbrengen misschien? Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.